De 84-jarige oud-handelaar Sjoerd van der Meij bracht zijn eerpels en blomkool van 1954 aan naar de veiling in Belsum. Dat gaat een stukje skiertmis, hè? Ja. Oh. Net wij toch? Bij de veilinghal werd een grote drokte. Het werd een sociaal moetingsplak. Nou ja, we brachten hierheen en het was hier valt. No? Ja. En we draaien een week hier afvallen. En 2 keer afvallen. Ze was zo het bracht. En dan wat valt en dan later wat al weer ophalen. En dan kwam ik zo een beetje te schijn en nou ja, dat wist hij. Weer zo'n bedrijf. En er weer een kantine bij of zo? Kantine weer erbij. Nou, dan even zitten. Eerst even zien wat de boel opbracht hier. Na de sluiting in de 80 jaren was het stil in Belsum. Het het weer uit het warp. Dat beneden we nog. De hele boord, nee, de hele boord is een de Pier. Vroeger werd al in winkel, we al in bakken zitten. Niks opleven. Deze deden we naar Pier. In de lege hal had nog een kartbaan zitten en er waren caravans in opslaan. Maar neer kwam er weer echt leven in en de gebouwen vertut eersten. Nou wordt de boel sloopt. Dat kan wel een maand doorje omdat er asbest in de dakken zit. Er binnen plan voor een wenning- en winkelcomplex. Maar of die in deze drege economische tijden uitvierd wordt is nog maar de vraag. Van der Meij luidt hem deel bij alle verorings, maar vindt het wel spietig. Nou ja, dat wil jammer nou. Wat jou dan niet, ik moet zeggen, het is het, hard op nou. De tijden verhoor je. Nou, dan moet je heen naar een winkelcentrum komen met sleden, dan zullen wij wel net meer beleven. Nee, hè? Nee, dat heb ik net heen.